Willkommen zu einer neuen Folge des Mundart-Treffs im Heimatvereins Schafhausen. Meßverstonge. Bij ons in de Nachbarschaft, da waren früher 3 angetrouwde tentjes. Sie haben ein paar Werke, een koe en een kleine boerenbedrijf. Op eens war die koe krank und vrood geblieben. Du moest van Hensberg Küppisch der Vierdokter gehaald werden. Der onderzocht die koe en meende die had aan je beermoeder. Berbke hoort dat woord je beermoeder en wisselde de kleur. Het wordt het eerst Jans blas en du knalroe. En voor dokter in Berbke Jansen zit, schamst du dich niks, merkt dich jong. Maar had nog niet in je beermoeder heen ja.